Kom dan! Kom dan! Deze video wordt mede mogelijk gemaakt door Nordväl. Ontdek betrouwbare dashcams met uitstekende beeldkwaliteit voor jouw veiligheid onderweg. Zo, what the fuck? Wat? Zag je dat? Ja, nou ja. Needs my brain, oh whiskey. Don't you let me down. Whiskey, won't you help me hide this pain I have inside?
Wiel. Nou, dit is niet hoor. Oh zo, hij raakt hem aan. Gaat hij uitstappen? Wat is het? Hallo. Hoi, ik heb voorrang. Ja, gaan we naar achter. Ik heb voorrang. Nou, ik heb voorrang hoor. Godverdomme man. Achter de imbeciel. Jezus. Achterlijke. Oh god, rijdt naar. Ja. He did a great job. I can't fault him. So that's why I've gone for a 9 because yeah, P6 is very impressive. I've gone for an 8.
jij dacht niet aan mij, maar dan zie je dat het lukt. Ben maar waar doe daar, woorden maak ik stuk. Money jongen, Stove there for you cooked food eaters. It's not bad. It's charming. It's downright charming. We got this. Toch wel, het is niet helemaal mijn plek om hier ook heel erg inhoudelijk over te spreken. Er is een auto opgereden. Er is een auto opgereden. Oh, wat een idioot! Daar ga je dan met je Audi, hè? Oh, En die tram kan er nu niet langs. Oh. Dat is nog een Nederlandse auto ook. Nee, hoe de fuck kom je daar terecht? Maar dat zie je toch ook op tijd? Maar blijkbaar niet. Wow. Garage devaluing, which is why I think this would be perfect for Marcus to have back at a really good price as well, because I know he wants to save some money. Is he on a lower wage, or is he gone? He'll be on more, won't he? So he's gone Barca and he's getting paid more.
horses. Oh, stikken met het weer. Echt paardenlicht aanstaan. I'm so sorry. Oh my god, jongen. Zo, kijk hem hier. Wat een gek. Oh, nee. Oh, wat een mol. Wat een... File, 2 minuten vertraging. Check de DC101-2K nu met tijdelijke korting van 99 voor €89.